Een jaar geleden kwam hij nog uit voor een klein ploegje. Maar nu rijdt Koen Bouwman namens Lotto Jumbo tussen alle grote vedetten. Ja, het doel was natuurlijk wel om prof te worden. Maar als je dan een jaar later in een Lotto shirt staat, dan kun je dat voor de tijd niet verwachten. Ja, je mag al met alle grote mannen meerijden, ook al regelmatig in grote koersen. Ja, dat klopt. Ja. Ik heb nu één keer in Spanje gereden, de Ronde van Valencia. En nu eind van de maand komt de Ronde van Catalonië en Baskeland eraan. En daarna nog de Waalse Pijl. Dus ja, dat zijn hele mooie koersen. Zijn ploeg- en streekgenoot Robert Geesink is natuurlijk een echt voorbeeld. Ik heb natuurlijk wel een aantal keer met hem al in de winter samen getraind. Maar als je dan nu samen in een ploeg zit, dat is wel best bijzonder voor een jonge jongen. En natuurlijk kijk je er toch tegenop. En ja, wat je zegt, is natuurlijk altijd wel een voorbeeld voor je geweest. De 22-jarige Achterhoeker droomt van het rijden van echte grote koersen. De Tour de France, Ronde van Spanje, Luik-Bastenaken, Luik Amstel Gold Race. Dat zijn echt koersen waarin ik heel graag zou gaan rijden en misschien wel korte uitslagen wil gaan rijden. Ik ben op zich niet zo heel groot en een redelijk licht mannetje. Dus wat dat betreft moet ik redelijk goed bergop gaan en dat is ook wel zo. Alleen ja, het profniveau is natuurlijk nog wel iets anders dan het belofteniveau. En ik hoop dat ik de komende jaren dat verschil recht kan trekken en dat ik over een aantal jaar misschien vooraan mee kan doen.